Ja, geweldige wedstrijd. Dus ja, dit ben ding, daar doe je het voor. Hè? Ja, de week erop hebben we Feyenoord. En de week erop hebben we Willem II en dan hebben we Ajax. Ja, het zijn alweer prachtige wedstrijden. Maar dit is wel uniek, natuurlijk. En dan is zo'n wedstrijd, die komt er on. En dan vreeg ik me af, dostal in de tariering naar die spelers daar echt wat bijzonders. Omdat het nou een keer Sportclub Heerenveen is, die de tegenstander is. Nou, ik probeer wel wat werken te maken bij de spelers. Hè? Maar je moet ik net de boel uitdroeien. Want als je uitdroeien of een ding doen, dan rijdt de spelers ook in de war. Dus gewoon bij het plan blauw wat we hebben. Alleen ik probeer wel duidelijk te maken hoe het hier leeft in Ljouwert. En ik in Heerenveen natuurlijk. Maar ik geloof dat het hier ietsje botter nog leeft. Ja, maar dat leeft wel, dat kun je merken. Er gaan ook 23 bussen daarheen. Alleen nog al die U-tocht, dat zie je met mij krijgen. Maar ja, het bent toch momenten in het leven van de voetballer zeggen, hey, hier is wel wat bijzonders aan de hand. En daar moet je trainer dus mee omgaan. Je kunt broeken, maar je mag het net uitdrillen. Nee, ik vind het maar net doen. En dan ga ik het met Dwight hebben ook we laatst een interview aan. Wij doen gewoon rustig en wij doen gewoon ons ding. En ik naar Boetenta, tuurlijk komen wij voor ons bij de clubs op. Dwight voor zijn club en ik voor Cambuur. Maar we gaan net over een gekke ding, man. Ik net gekke dingen erop. En dan ja, die confrontatie met Dwight Lodewegers, dat is ook wel weer een bijzondere dimensie. Hè? Vliegen hier zit je maar 12 op de bank in bij de confrontaties. En nou ben je de koorts instander. Je weet misschien wel een beetje van elkaar hoe je hem denken. Heeft dat invloed? Nou, we weten van, we hadden hetzelfde idee over voetbal. En vandaar past het vorige jaar al zo goed bij elkaar. En ja, daar jij ik Sander van Heijden en Jan Bruin bij voor hier. Wij hier daar een prachtig ploegje trainers en daar hebben we iets van maken wat in Nederland uniek weer. En Dwight is nog met zijn eigen trainers bij verder gegaan. Speel je toch ietsje oors. Ik ga een beetje ouder natuurlijk met Cambuur voetbal, maar Heerenveen speelt wel wat oors als Cambuur. En nou ja, we weten dingen van elkaar, maar ja, in die wedstrijd maar de jongens het toch uitvoeren. Dus wij kunnen hele grote dingen bedenken, maar het gaat aanstaan hoe het op veld gaat. Even naar die selecties en dan, maar dat doen we alle weekend. Is fit, hè? Op Wout Drostenay. Ja, Wout komt er ook aan. Wout die is 2 weken is weer inzetbaar. Dus daar ben ik heel blij mee. Lieke eerst heel bot, hè, heel slim, maar is in hollen en Serge is niks meer. Nou, dat is misschien wel de allerbelangrijkste winst van deze week. Dat Wout weer fit is. Dus nee, ben ik blij mee. Ja. En dat betekent dat je in dezelfde opstelling begint als die in FC Dordrecht 14 dagen verliezen. Ja, er is weinig reden om te verloren. Dat kan alleen maar groeien. 16e training hield ik. Hè. We hadden tussendoor 2 oefenwedstrijden spelen met alle strol kwam er. Omdat we vinden dat iedereen gelijk is en dat ze melk aan de voetbal moeten. Maar nou zegt, kijk in de laatste training alweer de automatisme terugkomt. Dus dan zit er een goede ploeg, vind ik. Ja, en zie je hem op een woord, want je zei, oké, wij spelen Cambuur voetbal, zo spelen we het. Maar toch nog een lichte aanpassing aan Heerenveen, omdat je hem weer goed zij spelen? Of is gewoon eigen kracht vol erop? Nou, eigen kracht, we gaan niks oors doen. En toen wist dat Heerenveen heel goed in de omschakeling is. Hè? Ja. Dus je wordt druk zetten, maar zie ben ik goed dat zij op eigen helft staan kennen en dan de bal veroveren, dan ben ik heel snel eruit. Dus dat is eigenlijk een beetje de ene kant wordt Dordrechtachtig. En dat ze heel veel druk jouwen, zoals je in PSV. En de andere kant, ik wil een beetje ADO Den Haag, dat ze even weer omzakje en dan een bal veroveren. Als een lege spelers naar de spits, als ik maar zeggen. Ja, dat ze hem dan veroveren bij een Sinkgraven of de Roon. En dan heel snel die meesten voortzetten. Ja. Dus we moeten goed scherpen. Het is meerdere systemen er ook, Wander. Heeft er zin hoor? Ik vind het prachtig. Ik merk het in mijn omgeving, ik merk het in mijn gezin. Het is gewoon elke seconde is uitdreven, maar elke 4 minuten of 10 minuten als het ergens best. Wat en dan wist er elke minuut, hè, nou wist er aan herinnerd. Nou, dat zijn leuke dingen als trainer, maar het kan je mij. Hoe leeft de Friese derby bij jou? Ja, heel erg eigenlijk. Vorig jaar hebben we hem natuurlijk voor het eerst beleefd en ja, was het ook voor de eerste keer. En ja, dit jaar denk ik dat we wel iets goed te maken hebben in Heerenveen. Jullie verloren vorig jaar met 2-1 de wedstrijd. En dat deed wel even pijn. Dat moet er worden rechtgezet? Ja, denk ik wel. Ik denk als je daar verliest dan... zeker deze wedstrijd moet je daar een uitwedstrijd en helemaal bij Heerenveen moet je die gewoon winnend afsluiten. En van vorig jaar moet je het helemaal goed maken, denk ik. Laten we eens even kijken naar de sfeer in de groep. Leeft deze derby? Wordt het erin gepompt door de trainers? Hoe gaat dat? Ja, de trainer die zegt er wel van. Maar ik denk als iedereen, veel van de groep die weet hoe het is om die derby te spelen, denk ik. En ja, je vertelt elkaar wel wat over die wedstrijd. En ja, we moeten het zelf, ook die jongens die er vorig jaar niet bij waren, die moeten het gewoon zelf beleven. En op de eigen manier verwerken. En ja, we moeten gewoon vol gas geven. En ik denk dat we daar goed in zijn. En ik denk dat we dan aan het einde van de rit een goede afloop hebben, denk ik. Want je kunt ook zeggen van nou ja, oké, het is Heerenveen Cambuur. Uiteindelijk staan er 3 punten op het spel. Die willen wij gewoon hebben, punt. En alles eromheen, dat laten we maar voor wat het is. Nee, dat klopt. Kijk, wij willen altijd goed voetbal spelen en verzorgd voetbal spelen. Alleen ja, hier komt denk ik wel wat meer bij kijken. En ja, gaat het er niet om
uiteraard hoe, maar dat die 3 punten voor ons zijn einde van de rit. Ja, maar er zitten er 1200 in dat stadion van Heerenveen. Dat is, ja, dat heb je vorig jaar ook wel meegemaakt. Die sfeer in dat stadion, die ontgaat jullie absoluut niet. Die is bijzonder. Ja, die is bijzonder. Helemaal hier natuurlijk altijd met thuiswedstrijden, maar ja, die wedstrijd zo net als vorig jaar, dat was... Je komt dat veld al op en dan krijg je al een boost naar binnen. Zo van, ja, jongens, nu moet het echt gebeuren. En ja, dat is fantastisch dat zoveel mensen meegaan daar naartoe. En ook logisch natuurlijk. Maar daar krijgen wij gewoon een fantastisch gevoel van. Ja, nou ja, goed. En dan is het gewoon uiteindelijk die 3 punten waar het om draait. Want jullie staan wel boven Heerenveen. Jullie kunnen nog afstand nemen ook. Ja, dat is natuurlijk ook een ding waar we aan denken. En ook helemaal voor de supporters natuurlijk. Dat we, ja, als we winnen, dan slaan we natuurlijk wel een gaatje met Heerenveen. En ja, daar gaan we gewoon ons uiterste best voor doen. En ja, laat ze maar komen. En jij staat lekker relaxed onder de lat, want je hebt al bijgetekend. Mooie tijd, tot 2017. Vanwaar die haast? Ja, haast. Het was niet echt haast, maar ja, de club die kwam ermee en die kwam met het voorstel. En nou ja, zijn we mee bezig gegaan en uiteindelijk ja, zijn we rondgekomen. Alleen ja, het grootste positieve ding wat ik vind is, ja, ik ga elke dag met plezier naar Leeuwarden, rijd ik hier naartoe. En ja, elke dag. En ik heb nooit eens een dag van, nou, ik heb er geen zin in of zo. En plezier en me goed voelen is een groot ding voor mij. Dus dat wil ik altijd houden. En als ik dat dan hier bij Cambuur kan doen, dan teken ik graag 3 jaar bij. Mohamed El Mekrini, de derby staat voor de deur. Hoe leeft dat bij jou persoonlijk? Of zie je er heel nuchter tegenaan, als geen Fries zijnde? Ja, je merkt het echt om je heen. Merk je het eigenlijk. Ik benader het gewoon zoals elke wedstrijd. We als groep benaderen we hem ook als elke andere wedstrijd in de Eredivisie. We proberen ons zo goed mogelijk voor te bereiden. En ja, het heeft natuurlijk een speciaal tintje, een speciaal randje natuurlijk, omdat het tegen Heerenveen is. En ja, dat is mooi voor de supporters en leuk. Ja, zondag zal het een gekkenhuis worden. Ik heb het vorig seizoen ook al meegemaakt. En ja, dat zijn de wedstrijden die je graag wilt spelen. Het is alleen maar leuk, maar eenmaal persoonlijk bereid ik me voor zoals elke wedstrijd. Ja, maar jullie trainers, Henk de Jong is een Fries, Sander van der Heijden heeft die derby een aantal keren gespeeld. Die zullen toch wel iets van dat speciale gevoel wat het oplevert aan jullie overbrengen? Ja, tuurlijk. Maar ik merk vooral aan hun dat ze de wedstrijd gewoon benaderen zoals elke wedstrijd. Ze geven ons gewoon de tips wat we moeten doen. We bereiden ons voor zoals elke wedstrijd. Ja, er moet niet extra druk op komen omdat we tegen nu Heerenveen spelen. Elke wedstrijd is belangrijk voor ons in deze competitie. Ja, ik denk dat dit echt een wedstrijd is voor de supporters. Ja, wij gaan zoals altijd gewoon alles geven. En dat is niet meer dan normaal, denk ik. Nee. Goed, even over jou persoonlijk. Je hebt in een aantal interviews aangegeven dat je toch echt aan het om je heen kijken bent. Om een vervolg te geven aan je carrière. De club zegt ook, oké, hij is 28 jaar. We gaan er niet al te moeilijk over doen. Wat wil je eigenlijk? Ja, zoals ik eigenlijk eerder heb aangegeven. Ik ben rustig aan het wachten. Ik richt me gewoon nu echt op het voetbal. Ik ben inderdaad nu op een bepaalde leeftijd dat ik misschien een mooie stap kan maken. Ik heb ook gezegd dat Cambuur absoluut niet een gesloten boek is. Omdat mijn gezin woont hier. Ik heb het uitstekend naar mijn zin zelf. Mijn kinderen gaan hier naar school. Maar ja, als er een mooie stap kan komen, dan wil ik dat toch graag doen. Op deze leeftijd kan dat nog. En ja, dat is dan eigenlijk voor iets in de toekomst. Maar op dit moment richt ik me echt op het voetbal. Ja, dat begrijp ik. Maar toch, die volgende stap in de carrière denk je ook over na. Dat zou het liefst het buitenland moeten zijn, denk ik, hè? Ja, een mooie stap naar het buitenland. Of een mooie club hier in Nederland. Een subtopper. Dat is allemaal nog kijken hoe of wat. Maar ik ga de club Cambuur niet zomaar verlaten. Oké, nou, eerst de derby. Durf je aan een voorspelling te wagen of mogen we dat niet vragen? Ja, ik ben niet echt van de voorspellingen, maar we gaan zeker voor winst daar, laat ik het zo zeggen.